Dag dames en heren. De regionale hittegolf in het zuiden en oosten van Nederland is een feit. En morgen hebben we ook een landelijke hittegolf te pakken. Want ook dan loopt de temperatuur in grote delen van Nederland op naar meer dan 25 graden. En dat is voldoende voor die echte hittegolf. Ja, en het was vandaag opnieuw warm. Het was nuttig om af en toe een plekje in de schaduw te zoeken bij die hoge temperaturen. En dat is ook dit weekeinde het geval. Want de zon die zal uitbundig schijnen. Bewolking is er nauwelijks in onze omgeving. Tijdens de nachten koelt het nog wel aardig af. Maar overdag loopt die temperatuur flink op. En pas zondag dan zien we dat regen- en onweersbuien het noorden van Frankrijk bereiken. Bewolking ervan zal in de nacht naar maandag ook overschuiven. Ja, misschien dat we begin volgende week al voorzichtig de eerste buien krijgen. Dat gaat voorlopig nog geen einde betekenen aan de droogte. Want daar zijn nog wel een paar forse buien voor nodig. Vanavond geen buien in Nederland. Het is een warme zomeravond met temperaturen die nog ruime tijd boven de 25 graden blijven in grote delen van het land. Dus geen bewolking aanwezig en er staat over het algemeen niet zo heel veel wind. Er zal nog met name nabij de Waddeneilanden, het IJsselmeer en langs de westkust een windkracht 3 tot 4 staan. Landinwaarts valt de wind later vanavond en vannacht helemaal weg. Koud wordt het niet. Laagste temperaturen verwacht ik in het oosten van het land. En dan kan het nog misschien even afkoelen naar zo'n 14 graden. Ja, morgenochtend loopt die temperatuur dan heel snel op. Het is wederom zonovergoten en tropisch warm in bijna het hele land. De temperaturen blijven in het Waddengebied waarschijnlijk net weer even onder de 30 graden steken. Maar de rest van Nederland wordt het zo'n 30 tot misschien wel 34 graden. De hoogste temperaturen uiteraard weer ergens in het zuiden van het land. En ook zondag belooft een dag te worden met veel zonneschijn, hoge temperaturen, misschien zelfs nog wel een graadje hoger. Veel zon, maar later op de dag verschijnen vooral in het zuiden ook wel wat wolken, sluierwolken met name. Dus de zon die zal nog over het algemeen uitbundig schijnen. Maar na het weekende hebben we toch wel wat meer bewolking. Er kan zowaar af en toe eens een bui vallen. Ik verwacht nog niet hele zware buien. En ook niet op elke plek evenveel. Daar kan ook wat onweer bij zitten. Het zorgt voor een klein beetje verlichting van de droogte. Maar de droogte die zal nog aanhouden. En die hittegolf duurt ook nog voort. Pas woensdag of donderdag ligt de temperatuur waarschijnlijk net even onder de 25 graden. En pas dan komt er een einde aan deze 30ste hittegolf sinds 1901. Fijn weekend.